slash warp Efteling. Zit jij in Zeeland? Kan ik mijn hulplijn inschakelen? Oh, Beer is hier! Hey, Beer! Huh? Oh mijn god, ik heb hem nu al gevonden! Gast, hoe kan dit? Oh mijn god, Gino! Hallo mensen van Potgoed, tof dat jullie kijken naar deze gloednieuwe video. Mijn naam is Stefan, ik ben hier vandaag met de Beer en samen met Casper. Casper is verdwaald. Hoi. Ja, hey! En we zijn ook met Gino, maar Gino is heel ver weg, want wij zitten vandaag in de map die helemaal is nagebouwd van heel Nederland. Nee, in deze server bouwen ze heel Nederland na. Je hebt al een keertje eerder een video opgemaakt. En ze zijn al best wel ver. Maar Gino heeft zich ergens door heel Nederland verstopt. En door middel van vragen stellen om de minuut of twee minuten mogen wij erachter gaan komen waar Gino is. En dan mag je niet horen jullie mij? Maar horen jongens, jullie mij? Ja, Peer. Maar mag je niet gewoon slechts warpskeer doen? Nee, dat mag niet. Gino, ben je al op de locatie eigenlijk? Waar je ik moet ben zijn? Al op een locatie en ik ga niet vertellen waar, maar het is ver van jullie vandaan. Oké, mogen we op het tand drukken om te kijken waar je bent? Ja, hij is sure. Toch mogelijk doen. Dus, Hij zit in Zuid. Hij zit in Oké, Zuid. Hier op tap kan je dus zien Noord, Midden of Zuid. En we zien dus dat Gino in het zuiden zit. Maar het dat zuiden is de tip waar jullie groot. Mee beginnen. Oké, we moeten dus ergens naar het zuiden toe gaan. Ik ga denk gewoon een slash warp Eindhoven doen. Stel goed dat idee. De timer loopt. Over 2 minuten mogen jullie jullie eerste vraag stellen. En ik mag alleen met ja of nee antwoorden. Right? Okay. Ik ben nu bij Eindhoven Airport, jongens. Oké, waar gaan we heen zoeken, jongens? Waar denken jullie dat hij zou kunnen zijn? Ik denk ergens in Zuid. Maar waar in Zuid weer? Slash warpdouten landen. Ga ik kijken. Het zuiden is dus Zeeland, Brabant en... Oh ja. En Limburg, vergeet jij, Stefan. Sommige huizen zijn hier wel gebouwd, sommige... Misschien zit hier gewoon bij jouw huis, Stefan. Ja, dat kan wel. Dat maar dat is toch, dat is midden. Dat is midden, dat weet ik. Oh ja, inderdaad. Het zuiden, dus hij zit sowieso bij Dylan's huis. Nee, ik was er toch net. Echt, waar is bij jij gehuis, Beer? Nog 10 seconden mogen jullie jullie eerste vragen stellen. Maar die moeten jullie wel als team stellen, hè? Want jullie zoeken ook als team. Oké, waar gaan we naar vragen, jongens? Welke provincie gaan we vragen of die in Limburg zit? Jullie mogen vragen stellen. Of vragen of in een stad of een dorp zit. Daar hebben we precies niks aan. Jawel. Nee, we moeten een richting hebben. Hebben jullie oprecht geen idee? Nee, ik heb geen hij idee. Hij zit gewoon bij jou huis. Is ook heel lastig. Is hij zit in het bos. Maar ga je nog een vraag stellen of niet? Oh, mag ik een vraag stellen? Ja, mag al. Wat ga vragen, jongens? De goede vraag is, ben jij in de provincie Limburg? Bek, dat is toch Zuid, Mattie? Dat is toch Zuid? Nou, dan weet je dus niet dat hij in Noord-Brabant of in Zeeland zit. Koudodom ben jij. Ik ga even Google Maps open, ik heb geen topo gehad. Nee, Zeeland is hier. Ik heb geen topo gehad. Laat even in de reacties weten hoe vaak jij topo hebt gehad op je basisschool. Hij zit in Tilburg. Slash warp Tilburg. Ik ben in Zuid-Afrika. Jullie mogen over de halve minuut weer een vraag stellen. Oh shit. En nadat jullie de vraag hebben gesteld, dan start ik pas de timer opnieuw. Hè? Dus dan ga je lang nadenken, dan gaat de timer niet lopen. Oké, moeten we nu vast nadenken over een vraag. Gaan we vragen of die weer in de provincie zit of niet? Nee. Wat gaan we dan vragen, Beer? Zit jij in Baarle? En jullie mogen een vraag stellen. Hoeveel huizen zie je om je heen? Nee, moet ja of nee zijn, mafkees. Gino, zit jij in Baarle, hertog? Sorry, wat? Je moet niet zo gedetailleerd vragen. Je gaat nu zeggen... Wat is Gino? Gino kan in België zitten, jongens. Komt goed. Is België er ook? Nee, maar Baarle-Hertog is België. Wat is jullie vraag? De timer loopt nog niet hoor. Zit jij in Zeeland? Nee. Hij zit in Noord-Brabant. Kuile domme vraag. Hij zit nu in Noord-Brabant. Slash warp. Oh wacht, ik weet waar die zou kunnen zitten. Oké, wat zou er allemaal in Den Haag? Nee. Den Haag, zeg. Wacht even, die. Ik ben even op error. Even de tel kwijt. Wat zit er allemaal in Noord-Brabant? Carnaval. Slash warp Efteling. Hij zit misschien in de Efteling. Ook zo. Toverland ook in Noord-Brabant? Ja, nee, in Zuid zit hij. Hij zit niet in Limburg en ook niet in Zeeland. Hij zit in Noord-Brabant. Hij zit in de boskant. Ik heb hem gevonden, hij zit bij de Efteling. Yes! Yes, ik heb hem gevonden. 6 minuten ongeveer gevonden. Dat is snel. 6 minuten, ik heb hem gevonden, let's go. Easy, lekker, easy. Oké, wie van jullie twee gaat nu verstoppen? Ik. Stefan, ik zit in de grond. Oh, oké. Ik heb een nieuwe locatie waar ik op dit moment mezelf bevind. En ik sta weer in het open. Slash en jullie mogen. Walibi. Ik ga. Gaat naar Walibi. Ik zat nog. Oh, ik zat nog te denken. Ga ik daarheen? Maar ik dacht, nee, dat is te verschrikkelijk. Hey, Beerst ook. Ja, ik was er ook al aan. Oké, ik start nu de timer. Over 2 minuten mogen jullie je eerste vraag stellen. Hey, Vrijheid was bezig. Die is afgelast. Oh ja. Zegt hij echt? Oké, hij zit in het noorden, jongens.
Oké, waar kan hij zitten? We komen van noord, iedereen gestoord. Oh mijn god, ik heb hem nu al gevonden! Gast, hoe kan oh, dit? Oh mijn god, Gino! Hoe kan dit in 52 nee. seconden? 52 seconden, let's go! Seconden. Hij kan in heel Nederland zitten, ik heb hem gevonden! Ja, oké, okay. Dit is wel krap. Nee, ik ga het niet zeggen, jullie gaan verder zoeken. Weet je hoe slim? Ook echt, gast, hoe krijg je dit voor elkaar? Logisch nadenken, dames en heren. Ja, wij zijn broers, dus wij denken hetzelfde. We hebben dezelfde hersenen. Oké, ik ga wel zeggen waar hij zit. Hij zit op Texel. Doe maar slash waar op Texel, daar staat hij nou. Ah, jullie hebben het lekker. Zo slim. Oké, nu ga ik ergens verstoppen, oké? Nee. Ik heb hem al, ik stop al. Heb je al een plek? Ja, ik ben er al. Oké, Dylan is verstopt, hij zit in Zuid slash waar. Ja, hij is hier. Grapje. Oké, Dylan zit ergens in het zuiden, dames en heren. Waar zit je echt verstopt, geshift ergens nee, in de bosjes? Nee, of? Nee. Je staat bij de warp, zeg maar, bij je. Oké, waar zou Dylan zich verstoppen? Zou die in het zuiden gaan? Ik weet waar Beer zit. Ik weet waar Beer zit. Ja, weet je het? 3, 2, 1, Beer! Lekker, Stefan! Ja! Hij is hier niet. Waar zou die kunnen zitten? Wat zijn plekken? Wat hij kent? Hij kent eigenlijk helemaal niks. Ja, jullie mogen nog geen vraag stellen. Je staat wel vooraan bij de warp, toch? Niet dat ik zo al bij ben geweest. Ja, ik sta ergens bij de warp, ja. Oké, ben je in de provincie Limburg? Zo. Kijk of dat in Limburg zit, hè? Even kijken, dat zit... Nee. Geen provincie Limburg. Ik geef jullie een hint. Ja. Even, jij hebt er nog wat zagen over. Goeie hint, oké. Je moet een vraag stellen over 10 seconden, maar... Zeg, is het een activiteit? Is het een activiteit waar je bent? Ja, ja. Oh, wat een goede vraag, Dylan. Yes. Zeg echt een goede vraag van de dag. Echt slim, Steven, echt slim bij jou. Echt heel slim voor mij. Een activiteit? Bowlen. Poelen? Kan ik mijn hulplijn inschakelen? Ja. Oh, de hulplijn neemt op. We hebben het er laatst over gehad. Het is een activiteit in Noord-Brabant of Zeeland. En we hebben het er laatst over gehad. Ik heb geen idee. Een activiteit in Zeeland of in Brabant. Hè? Weet je hoe lastig? Zoals denken kijkers thuis, wat een sukkel. Hij weet het nog niet. Gino, help. Ja, ik vind het ook moeilijk hoor. Want ik weet niet of ik het weet. Jij weet het sowieso. Jij ja, kan blijkbaar. Het weten. Misschien kan ik het niet weten, dus dan... Dolfinarium is in Zuid. En Mali. Ik wil ook kijken op tap. Ik ben bij Dolfinarium. Ik ben in Zuid. Maar hier is hij niet. Nee. Hij... Ik ben nog zo, maatje. Is dat een fuck? Oh, Beer is hier! Hey, Beer! Jullie zijn koud. Hij zat in Venice. Helemaal niet, helemaal niet. Hij was bij het Dolfinarium, hè? Ik sta hier zo, ik zit hier en ik denk, zit hem nou echt niet? Dolfinarium. Ja. Daar had je nog een zagen over? Dolfinarium is Harderwijk, dat is sowieso midden of zo. Nee, dat is Gelderland. Hij staat hier als Zuid, dus. Als Zuid, het is boven Utrecht, boven, ja, het is boven het. Almere. Het is de hoogte van Amsterdam. Ja, ik stond Zuid, dus ik dacht... Wat de heck? Dus ik weet, ja, toch. Oké, de laatste plek waar ik ga verstoppen. Jullie mogen mij gaan zoeken, jongens. Ik ben op een hele goede plek. Jullie krijgen één tip mee, we zijn er al naartoe gewarpt. Ja, dat weet ik wel. Die sowieso. Beer! Hoi Beer! Gast, waarom ga je gelijk naar Bali? We zijn bij 30 dingen geweest. Doe normaal. Dames en heren, bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je net dat we het nog een keer gaan verstoppen, maar ergens anders in een ander soort map? Laat dan weten in de reacties. Drop een duimpje omhoog en abonneer op ons kanaal hier beneden. Dan zou ik zeggen bedankt voor het kijken. En tot de volgende Saturday Night video. Doei!